Okay, julle, is weer ons twee. Ons gaan kos maak. Ons maak alweer klaar. Kos. So ons maak nou macaroni. Ons maak nou macaroni. Ons die klaar die eiwit sny. Ga julle. Daar is die eiwit aan. En daar is die macaroni met warme water. Okay. Ons maak. Daarna gaan ons Ik begin mensen. Dus daarna gaan ons die aan die macaroni en gooi die stukken. Dat is lekker. zou die van die steak. As een stukje. As die zo, ik ga er aanzetten. Oké, nou gaan we die En die bakjes zet. en die bakje in gooien. But I also want one. I also want. Kijk, Hulle wat deze kindertjies man. dat jy weet om kos te maak. Even om kos te maak. En ik ook. We gaan ons die in die eiwit gooi, maar ons maak eerst tot die eiwit gaar is. Ja, zo kan hulle sien, as is klaar. Nee. Smijlen. As ik kyk of het gaar is. Kijk hier, dit waard is die. Hier is zout. Maar jullie stoot in die pot. We gaan aan die avondrooster. Lekker eet julle. We gaan lekker eten. Nou gaan ons een beetje chicken spice op een beetje hier gooien. Nou, We gaan pizza spice. All of them. some spice? Chicken spice. Pizza spice. Chicken spice. Chicken spice. En de avondrooster. Nou, Can I have no help? Don't you want to help? zo. Nog een beetje julle. Nou gaan ze julle pakje in gooien, want dat is vol. Als voor. Waarom? Nou, kan ik hem helpen? Julle pakje. En dan hebben we geklitten. Nou gaan ze het mensen doen wat ik aan elkaar doen, julle. En ik hou niet van het. En ik ga alleen iets doen nu. En ik ook. Ik praat aan Samuel. Ik praat er wel met jou. Klaar. Dat is lekker en Nou is het het bruin. blauw. Als die eiwit klaar is, like klaar bruin, dan gooi je die op je eieren. Lijst. Chicken spice. Lijst. Zo lekker. Lijst. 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 Ja.